Subsidie voor Sport voor Iedereen. Ontwikkelingen Logeerhuis Kapstok. Het is vandaag 21 november. Dit is het Peel en Maas Journaal. Het bestuur van SV Venray is woensdagavond opgestapt. De voetbalclub van 1500 leden verkeert al langere tijd in financieel zwaar weer. Een jaar geleden trad het nieuwe bestuur van 4 personen aan. Het is niet gelukt uit de financiële malaise te komen vanwege de afhakende sponsors en tegenvallende inkomsten. Maar ook de nieuwe organisatiestructuur met een klein bestuur werkte volgens voorzitter Peter Rongen niet goed. Naast Rongen treden ook penningmeester Thijs Gertsen en de leden Marcel Emons en Tom van der Heijden per direct af. De jaarlijkse ledenvergadering van november is uitgesteld naar 9 december. Olaf Duisters en zijn zoon Jochem hebben bij de stichting Ik Ben Geweldig een idee ingediend. Ze willen kinderen tussen de 10 en 16 jaar die niet of nauwelijks sporten een gratis trainingsprogramma van 15 lessen aanbieden. Vader en zoon Duisters hopen dat kinderen via het project Sport voor Iedereen het sporten ontdekken en aansluiting vinden bij een sport. Het idee is inmiddels beloond met een subsidie van €1000. Dat initiatief sprak mij aan, ik heb mijn zoon daarover verteld en omdat het vanuit de jongeren georganiseerd moet worden, werd hij ook heel enthousiast. En heeft gezegd, nou, ik ga samen met mijn vriendjes en met jou ga ik dit proberen op te zetten. De trainingen zijn gebaseerd op het handbalspel. Kinderen die iets te zwaar zijn of om andere reden niet veel sporten, kunnen meedoen aan de trainingen. Handbalvereniging Manuel steunt het idee van Olaf en Jochem Duisters. De handbalvereniging faciliteert ons. Het is niet dat er alleen maar aan handbal aandacht besteed wordt. Maar het gaat er echt om dat kinderen betrokken worden bij een groepsproces en zich daar betrokken bij gaan voelen. Zodat ze het ook leuk gaan vinden om te sporten. De bedoeling is om 15 trainingen in 3 maanden tijd te verzorgen. En de doelstelling is om na afloop van al die trainingen, dat de kinderen misschien of fitter geworden zijn of gewoon iets hebben gevonden wat ze heel leuk vinden. Om dan ook wedstrijden te gaan spelen tegen een aantal tegenstanders uit de buurt. En dat is dan de afsluiting. Ja, als kinderen dan de motivatie hebben gevonden om toch te gaan sporten, kunnen ze bij de handbalclub of bij andere verenigingen aansluiten. En dan is het project daarmee afgerond. Wanneer gaat het van start? Een beetje afhankelijk van wanneer we de zaalhuur kunnen krijgen. Dat is wel het moeilijkste eigenlijk. De zalen zijn natuurlijk best vol bezet op de tijden die voor kinderen interessant zijn. Afhankelijk van wat de mogelijkheden zijn willen we of eind januari beginnen of begin maart. En het programma omvat in ieder geval 15 gratis trainingen. Aanmelden voor het project kan via e-mail sportvooriedereen@hotmail.nl. Het Henseniusplein in Venray is woensdag omgetoverd tot 1 grote kleurplaat. Ter gelegenheid van de 125e intocht van Sinterklaas in Venray zette het Sint-Nicolaasgilde een speciale jubileumactiviteit op touw voor kinderen. Leerlingen van scholen in de gemeente Venray maakten samen een grote stoepkrijttekening, die helemaal in het teken stond van het jubileum van Sinterklaas. Het stoepkrijtkunstwerk werd in samenwerking met Kunstencentrum Jeruzalem gecreëerd, onder toezicht ook van Sinterklaas en zijn Zwarte Pieten. Het logeerhuis Kapstok staat aan de vooravond van realisatie. Juniorkamer Venray heeft zeer recent nog een cheque van €15.000 aangeboden aan de initiatiefnemers en ook het college van BMW heeft voorgesteld aan de raad om het project met €120.000 te financieren. Een mooie toekomst dus voor het initiatief dat ongeveer 2 jaar geleden tot stand is gekomen. Juniorkamer Venray, een van de leden daarvan werd geconfronteerd, althans zijn ouders werden geconfronteerd met Alzheimer, dus hij ook. En vanuit die confrontatie is het idee ontstaan dat er iets moest gebeuren om mantelzorgers te gaan ontlasten. Toen kwam het idee van een logeerhuis en zo is het balletje aan het rollen gegaan. Het logeerhuis komt op de 3e verdieping van het Schuttersveld. Hiervoor is een flinke verbouwing nodig. Het logeerhuis is bedoeld voor thuiswonende volwassenen in Noord-Limburg die langdurig ondersteund worden door mantelzorgers. Op die manier kunnen ook de mantelzorgers even ontlast worden. Om de gasten in het logeerhuis te kunnen verzorgen is er veel hulp nodig van vrijwilligers. Dat is het toverwoord natuurlijk deze tijd. Maar wij willen echt proberen om ons initiatief voor iedereen toegankelijk te maken. Dat betekent dus dat je de kosten zo laag mogelijk moet zien te houden.
En dat leidt er al heel snel toe dat je met informele zorg of met vrijwilligers je initiatief probeert rond te krijgen. Als we echt 7 dagen in de week, 24 uur per dag met vrijwilligers willen gaan werken, en dat is het idee, dan hebben we ongeveer 70 mensen nodig die dat willen gaan dragen. Heel veel verschillende mensen overigens, hè? Want we hebben denken al heel snel aan verzorgende taken of zoiets dergelijks. Maar het gaat ook over koken, het gaat over klusjes, het gaat over de boekhouder. Dus we hebben heel veel verschillende type mensen nodig om dat plan wat we hebben, om dat werkelijkheid te laten worden. Mensen kunnen zich aanmelden als vrijwilliger via de website. Zij zullen geschoold worden om het werk goed te kunnen doen. Tot zover dit Peel en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht zal het bewolkt zijn en er valt regen of natte sneeuw. Het is dan ongeveer 0 graden. Overdag stijgt het kwik naar 5 graden. Het is bewolkt, maar het blijft droog. Er staat een koude noordoostenwind. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.